En als je die langs de haag, zoals die in Simpelveld is aangelegd, maar laat groeien, krijg je zoiets zoals dit. Of niet, Jan? Wat denk jij? Een heg die moet je scheren, anders dan worden dat bomen, worden dat hele grote struiken. Die heg die is bedoeld om het vee binnen te houden, dus die moet dicht zijn. Nou, hier loop je niet voor je plezier doorheen. Nee. Hier is dan een braam die is er tussendoor gekomen, maar er staat sleedoorn in. Ik zie een stukje verderop zie ik meidoorn. Er staat een vlier die is verdwaald is. Veldijsdoorn en cornoelie, gele cornoelie staan. Ja, daar staat, en dan onder staat ook nog van alles wat waar we nu met onze voeten op staan. Ook de onderbegroeiing van zo'n heg, ja, die is natuurlijk heel bijzonder. Ja, en hoe vaak gebeurt dit? Op zijn minst 1 keer per jaar bij deze scheerheggen. Ja, en dan worden ze zo mooi dicht. En zo'n graft, wordt die ook 1 keer per jaar onder handen genomen dan? Nee, zeker niet. Een graft is bedoeld om de aarde tegen te houden. Daar stond de hakhout op. Dat waren bomen die geoogst werden. En dat werd 1 keer in de 8 of 12 jaar gedaan. We zien heggen, hagen, we zien graften. Maar ik zie veel meer nog dat onderhoud nodig heeft, toch? Ja, het hele landschap is eigenlijk vergeven van de landschapselementen die er ooit zijn ontstaan omdat mensen ze nodig hadden. Voor het hout of voor het fruit of voor het gras, voor het vee te voeren. Dus allemaal die dingen hadden een functie. Het onderhoud van toen heette eigenlijk gewoon het oogsten van hout. Als we dat niet meer zouden doen, dan groeien knotwilligen heel groot uit. Dan storten ze in, dan storten onze fruitbomen in. Dan gaan we het eigen veel te hoog. Ja, precies, dus het landschap moet onderhouden worden. Of eigenlijk, we willen de producten die eruit komen weer geoogst hebben. Die heggen, die hagen hebben dus 1 keer per jaar onderhoud nodig. Ik denk dat zo'n holle weg zichzelf doet. Ja, zo denk ik. Ja? Dus niet. Deze holle weg die is ontstaan omdat vroeger hier de mensen hun hout uithaalden. Niet als onderhoud, maar omdat ze het hout nodig hadden. Daarom zijn die stoven, die bomen die zijn afgezet en die komen dan weer opnieuw uit. Die prachtige stoven zoals je ze daarboven ziet staan, daar werden dan de bomen afgehaald. En die boom die kwam weer terug. Net zoals die stronk die daar zo staat. En over 20 jaar, 30 jaar is dat ook weer zo'n hele grote boom. Als je dat niet doet, dan vallen die grote bomen, die maken dat er geen licht onder op de holle weg komt. Dan gaat die inspoelen, dan gaat die eroderen. Grote bomen vallen ook om, dus onderhoud is echt nodig. Ja. En dan blijft het hier beneden ook voller. Ja, want door het snoeien bovenin groeien die struiken en bomen die groeien weer opnieuw uit. Er groeien ook andere planten, die houden ook de aarde weer vast. En daardoor blijft een holle weg veel beter in stand. Ja, dus je moet zorgen dat de holle weg geen volle weg wordt. Precies.